Ik denk 19 graden, dus dat is wel lekker. Waar veel kinderen in onze streek de hele middag vrij zijn door het tropenrooster, is dat onder andere voor de leerlingen van basisschool De Steiger in Terneuzen een iets ander verhaal. Zij moeten namelijk gewoon volgens de reguliere rooster naar school, terwijl het buiten boven de 30 graden is. Ja, ik vind het op zich wel jammer, want anders kon ik eerder met mijn vriendinnen gaan zwemmen. Alleen het is wel fijn dat we airco hebben, want anders is het heel heet in de klaslokalen. Ja, ik vind het op zich nog best wel prima, want je kan ook gewoon met je vrienden spelen. En het is binnen op zich wel cool. Nou, het is wel jammer, want sommige kinderen mogen gewoon om 12 uur al naar het zwembad. En dan moet jij wachten tot 2 uur. Dat is wel een beetje vervelend, maar ook leuk dat je in de koelte zit. En laat dat nu precies de reden zijn waarom deze leerlingen wel gewoon naar school moeten. Omdat het gebouw van De Steiger vrij nieuw is deze ook voorzien van een goede airco. Geen last dus van de warmte die er buiten is. Althans. Alleen het buitenspelen is soms wel een beetje vermoeiend, want dan is het wel heel warm. Dus je vindt het eigenlijk vervelend dat je naar buiten moet? Soms wel, als het zo warm is, ja. Want dan zit ik liever binnen in de koele airco. Ja, want het is lekker binnen. Ja, ik denk 19 graden, dus dat is wel lekker. Ja, het is niet bloedheet en dan kunnen we gewoon goed leren en ons concentreren in de klas. Ja, want heb jij ook vrienden die nu wel een tropenrooster hebben, dus gewoon lekker vrij zijn? Ja, van voetbal heb ik een paar kinderen die zijn gewoon vrij en die mogen gewoon om 12 uur bijvoorbeeld naar het zwembad. Ben je jaloers? Een beetje, maar ik kan nu ook gewoon met mijn vrienden spelen en dat vind ik wel leuk. Maar na 2 uur ga je gelijk naar het zwembad door. Nee, eerst naar huis en daarna naar het zwembad. Nou, nog heel even volhouden dan, denk ik. Ja, dat denk ik ook.